De nieuwe multifunctionele accommodatie in Maasbree gaat het Hoes van Bree heten. Deze naam kreeg de meeste stemmen tijdens een stemming waarbij er gekozen kon worden uit het Dorphoes, het Hert en het Hoes van Bree. 3 inwoners uit Maasbree, Deel Verhagen, Harry Wijs en Piet Wijnen zonden de naam in. Tijdens een rondgang door het centrum van Maasbree enkele weken geleden bleek al dat deze naam favoriet was onder de inwoners. Ja. Dorphoes, het Hert en het Hoes van Bree. Het Hoes van Bree vind ik een mooie toepasselijk. Maar het Hoes van Bree vond ik eigenlijk ook wel passen. Ja, de twee vind ik wel leuk. Het dorpshoes en het Hoes van Bree. Maar het Hert vind ik niks. De kartrekkersgroep van het MFA in Maasbree kreeg 116 inzendingen voor een mogelijke nieuwe naam van het gemeenschapshuis. Een commissie koos hier 3 namen uit. Carla Hermans uit Maasbree startte een petitie om een blanco stem toe te voegen, omdat ze de 3 namen niet creatief en origineel vond. Ik verwacht ook dat er tussen de 100 inzendingen wel wat creatievers en wat leukers zat. Met de petitie haalde Carla 194 handtekeningen op. Het stichtingsbestuur van het MFA hield vast aan de uitgezette procedure, met het Hoes van Bree dus als winnaar.